Je moet je voorstellen, we hebben daar een brug, we hebben hier de Vliet, het water. We hebben daar Ypenburg liggen. Want daar gaat het om. Daar gaat het om. Ja. Huizen, dorpen. Maar wij zijn helemaal niet grimmig. Ja, maar dat komt nog. René is een hele aardige man. Je moet je voorstellen. Ja. Nee, je moet je voorstellen. Maar René wel. De Duitsers die proberen hier te landen met paratroopers. Ja. En die dachten van, nou, we gaan hier even de boel plat gooien en het is gebeurd. Ja. Nee, ze lopen in de val. We waren wel van het Koningshuis af geweest, dat is gelukt was. Ja, maar dat is weer een heel ander verhaal. Ja, maar goed. Weet toch allemaal wat doen, man? Ik vind het zo niet spannend, dit, hè? Was die drone? Die drone die gaat een aanval doen. Ik weet niet waar die is. Zometeen komt hij omlaag. Waar is de fucking drone? Ja, ik zie hem. Hij komt nu omlaag. Oh, komt nu bij ons? Godverdomme. Ga lekker om naar de ding. Tot zo, hè? René, als je nou afvraagt wat zou je doen in de Tweede Wereldoorlog? Hij ligt in die bunker. Dat is wel duidelijk wat ik aan het doen ben, hè? Geen zin om geschoren te worden door dat ding. Hij komt hierheen. Oké. Ben jij gewond? Op 10 mei 1940 begint voor Nederland de Tweede Wereldoorlog met onder andere de aanval op vliegveld Ypenburg. Grote aantallen Duitse vliegtuigen en parachutisten nemen deel aan de eerste grote luchtlandingsoperatie ter wereld. Het wordt een grote mislukking voor de Duitsers en een overwinning voor de Nederlanders. 82 jaar later is het nog steeds een ongelooflijk verhaal van ongekende heldenmoed. Laat je verrassen, ga terug in de tijd om het verhaal te vertellen van de enige Nederlandse overwinning in de Tweede Wereldoorlog en om te kijken wat er geworden is van het vliegveld Ypenburg. Maar eigenlijk vind ik dat jij voorop moet gaan, René, met een ongelooflijke held. Ja. Heb jij het toch gespreid met die droom? Nou, het meest bijzondere vind ik dat ik nu over die tolbrug ga en hier moet... Ja, de brug lag toen ergens anders, hè, Wijnand? Ja, de brug lag een paar meter verderop. Zie je wat? Ik zit te kijken even of het hier is, inderdaad. Ja, dit moet het zijn, Wijnand. Er waren ook niet heel veel Duitsers, hè? Die Duitsers zaten dus ergens achter die ramen. Ja. Maar die werden ook beschoten door artillerie. Ja. Dus ik heb begrepen dat ze op een gegeven moment helemaal in de kelder terechtgekomen zijn. Ja, die kelder hoop ik ook nog in te komen, want daar zaten er ongeveer 7 maar in, Wijnand. Maar ik weet dus niet of we naar binnen mogen, hè? Nee. Dus even... Oh, dat hoop ik gewoon wel proberen. We gaan het gewoon vragen. Okay. We gooien onze charmes in de strijd. Hé, strijd. Apart woord. Historisch grondgebied, Wijnand. Ja. Hier is het gebeurd. Ja. 10 mei. Mooie lamp op. Zo. Oh. Gaan we nog verder? Ja. En misschien is dit hier het rustigste. Als je gewoon misschien die trap naar boven doet, want die is best wel hard. Ja. Het een beetje aan. Trap is een beetje warmer. Kijk. Maar hier, dit is het stuk, hier is het gebeurd. De Duitsers hebben zich hier verschanst, zou ik maar zeggen. Ja, verschanst. En hier zijn ze overvallen eigenlijk door een soort mannen. Hier zijn een handgranaat ingegooid en toen was het stil. Nee, één mitrailleur las ik. Hier. Er staat in de boeken soms dat ze met vieren waren, maar ze waren met z'n achten. Ja. Duitsers? Nee, met meerdere mensen. Want het eerste dat... Maar er waren ook maar een paar Duitsers die hier zaten. Ja, er waren maar, ook maar iets van 5. 7? Ja, ja, tussen de 5 en 8. Het wisselt nog wel eens. Ja, ja, ik stel het zeg maar 8. Ik stel het allemaal niet zoveel voor. Dus nee, hij heeft wel aanslag op de regering. Ja, weet voorkomen. Wordt wel eens vergeten. Want dat is wel wat de planning was. Ja. Jammer. Ja. Toch wel bijzonder. Het staat wel een beetje op heilige grond wat dat betreft. Ja, dit. Ja, dat is het wel. En vind ik wel echt. Wel, als je hier komt werken. Ik wist het voorheen ook niet, tot ik hier kwam werken. En dan ga je steeds meer eigenlijk weten en horen. En ik heb nooit geweten dat eigenlijk Maduro Dam een herdenkingsmonument is. Het standbeeld van Maduro, George Maduro, dat voor Maduro Dam staat. En dat het eigenlijk het mooiste internationale herdenkingsmonument is. Wat het leukste herdenkingsmonument is wat je maar kan verzinnen. Ja. We komen eigenlijk net van de boot af. Hè? Okay. En, we werden aangevallen door een drone, dus dat was al onze eigen drone. Ja. Dus het had ook allemaal verkeerd af kunnen lopen, René. Ja, ik heb nog een hele oorlogswond hier aan de knieën gehad. Ja. We zijn ook op zoek naar het vliegveld en zo. Het is allemaal niet echt makkelijk te vinden. Nee. Het is een beetje ondergeschoven monument. Maar er zijn wel, want we hebben hier jaarlijks nog ook een nieuwe delegatie van de militairen. Die dan hier een stukje ook geschiedenisles krijgen en in de opleiding meekrijgen wat hier gebeurd is. We bedanken Marion van Middin voor de gezelligheid. En gaan op zoek naar een vliegveld dat er niet meer is. In de jaren 90 van de vorige eeuw was er een enorme woningbehoefte
En met het einde van de Koude Oorlog was het vliegveld Ypenburg de aangewezen plek voor een Phoenixwijk. Waar eens Fokkers en Starfighters verbleven, vinden we nu keurige nieuwbouw en ouders met bakfietsen. Je moet hier toch ergens in de buurt zijn, hoor. Ja. Ik ga eens even kijken hier zo, want ik zie iets van een hoger gebouw. Ja, ja, ja. Dat zou er moeten zijn, Wijnand. Kijk jij eens even. Kun je dat zien? Mijn ogen staan niet zo dicht bij elkaar. Ja, ik sta wel dicht bij je nu, hè? Ja, ik zie het echt nou. Maar goed, corona is over, hè? Ja, dat scheelt wel. We hebben zoveel meegemaakt samen, dat mag ook geen probleem meer zijn. Ik wist het niet, in Nooddorp. Nooddorp, ja. Ja, ja. Dat is fijn. Nooddorps grondgebied. Precies op de grens, volgens mij ook. Dus de grens met Nooddorp. Dan gaan we nu zo'n naaste stap, staan we nu in Nooddorp. Als jij nou eerder bent in Nooddorp, blijf ik een dagje in Den Haag nog. Is goed. Maar het kan ook nog Rijswijk geweest zijn vroeger. Ja, ja, dat is een heel toestand. Ja. Volgens mij was dit allemaal Nooddorp. Hè? Oh. Het heeft Rijswijk dat weer afgenomen. Ja, is wat en uiteindelijk is Den Haag die heeft gewoon heel Ypenburg ingelijfd. Ja, er is wat ingepikt. Hè? Dat zei ik allemaal. Hey, er is wat gepikt. Hè? Het is niet alleen maar die oorlog dat het gewoon, maar daarna is het gewoon doorgegaan als je mij vraagt. Ja. Hé, daar is die. Ja, we gaan er gewoon naartoe. We gaan daar naartoe. Ja, ik vind die parasols alleen heel grappig. Ja, ik denk dat dat vroeger daar niet bij was. Wat is dit? Ja, het lijkt wel een soort bom of zoiets. Ja. Maar ik zie daar Lockheed Starfighter. Dus als we het over Lockheed hebben, dan Prins Bernhard natuurlijk. Dan kan weer een oranje. Hè. Ik wil er eigenlijk over ophouden. Kolfje naar jouw hand, ja. Ja, dat ook weer niet, maar... Die man heeft ook het Koningshuis ook wel weer in een bepaald licht gezet, hè, vanwege de steekpenningen. Dat weet jij natuurlijk alles van, of niet? Nou ja, en hoe zwaar Juliana het gehad moet hebben. Ja. Ik weet alleen niet wat dit nou precies is, of het nou een bom is of zo. Of, maar het staat wel bemande raketten, dus het was niet een heel veilig vliegtuig. En ik lees ook dat er... nee, wacht eens even. Luchtmacht had er 100. Ja. En er zijn er 40 verongelukt. En de helft van de piloten, 20 piloten, zijn daarbij overleden. Oké, oei. Dus, Ja. 305, de Fokker gebouwd, hè, trouwens. Ja, jeetje, dat is ook alweer een 75. Dank aan Prins Bernhard. Ja. Als hadden we hem dus in een ander vliegtuig gehad. Ander onderwerp, Fokker Ypenburg definitief dicht, dat was in 1995, hè? Ja. Dus we zitten hier op een oude NAVO-basis en er is nou een horeca van gemaakt. Ja. Ik heb zin in koffie. Ja, ik ook. Gaan we daar gewoon even kijken. Ja. Misschien hebben ze wel appeltaart met slagroom. Vast wel, ja. En inderdaad, er was appeltaart en er was ook slagroom. En ook een ruimte vol met spannende radarapparatuur. Kijk! Wat een oude zooi allemaal. Ja, ik kijk vol verbazing, maar ik heb er de ballen verstand van. Dat is het erge. Ja. Jij bent een beetje, hè? Weet het wel. Het ziet eruit als een scope. Dan kun je, weet ik veel, een elektrisch signaal kun je daarmee. Zo sinusoïde en zo. Volgens mij is het allemaal radarapparatuur. Dit is radarapparatuur. Ja, ja, er zitten allemaal hele interessante knopjes aan. Ja. En welke jaren spreken we nu? Ja, jaren 50 natuurlijk. Jaren 50, echt niet. Dus dat is koude oorlog toestanden dit. Maar ik heb begrepen dat het zo nu in grote lijnen nog zo gebruikt zou kunnen worden. Ja, ik heb ook begrepen dat ze de 22e geloof ik, dus, 60 jaar geleden dat de Cuba-crisis, toen waren wij echt nog heel klein. Ja. Toen stond op het punt van een nucleaire oorlog stonden we toen. Dat is ernstiger geweest dan we dachten eigenlijk. Ja, hetzelfde wat er nu eigenlijk in Oekraïne gebeurt. Maar dan andersom, ja. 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 En president Zelensky is wel gebleven trouwens. Hè? Nog even... Ach jeetje. dit is ook bijzonder, maar ja, volgens mij is het een Geiger-teller. Wat vertaal dat is? Daar kun je nucleaire straling mee meten. Oké. En we gaan even kijken of hij het doet. Ja? Oh shit, hij slaat uit. Slaat hij nu uit? Ja, maar dat is een controle. Oh. Controlestroom. Oh, ik denk hij slaat uit. Zodat we zeker weten dat er stroom op staat. En als je hem daarna doet, wat is dit dan allemaal? Dat is 500 watt per uur. Volgens mij is het de hoogste stand. Als je nu uitslaat, dan zijn wij dood. Oh, lekker. Nou, ik wou toch nog even wachten, want sinds is de dood uitgevonden. Ik zet hem snel weer uit. Ja. Even kijken of die. Ik hoor wel allemaal gezoem. Toch wel? Ja. Hoor je dat? Ja. En wat is dat gezoem dan? Precies? Geen idee. Meestal is dat geen goed teken. Alles is goed, maar zodra die begint te zoomen, foute boel. Dit is trouwens de radar. Ja.
Die draait dan heel snel rond. En waarom, dat weet ik niet. En waar heeft dit allemaal gestaan? Heeft dat echt hier? Dat heeft hier gestaan. Dat heeft allemaal buiten gestaan. Ja. Kijk, ze hebben die hele, begrepen, ze hebben die hele toren hebben ze leeggehaald. En dat komt nou allemaal weer terug. Vanwege de herdenking van Cuba-crisis. Ja, ja. Ja. Nou ben ik wel heel erg nieuwsgierig naar die toren. Toren. Ja, gaan we misschien is dat een beetje zoiets misschien van... Oh. Dat is ook lekker een Duitse helm trouwens dan. Ja. Ja, volgens mij is dat een ding wat hierop past of zo. Zo een beetje zo kijk dan. Ja. Het is toch nog een beetje, kijk, een kogelgat hier. Nou, dat moet dan wel een Duitser geweest zijn met een hele dikke kop, hè. Ja. Zo kijk. Nou, schrop. Hele klim dit. Ja, dit is... Ik ben blij dat er geen lift in zit. 7 meter? Ja. Ik ben nu al moe. 7 meter. Zo, we zijn weer boven. Wow, dat is mooi dit. Ah, ja, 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 ja. Kijk, wow. Nou weet ik waarom ik me hier op het verheugd, Wijnand. Ja, ja. Kijk, en hier, hier staat ook nog een kijkertje. Ik zie de buurvrouw nou. Ja. Maar vroeger was het dus helemaal leeg hier, hè? Was het, had je alleen maar zicht op die bomen, waren er natuurlijk niet. Die sloot was er niet, alleen maar die startbaan had je hier. Ja, dat klopt natuurlijk. Eén grote lege vlakte. Ja, want 2002 is natuurlijk pas Ypenburg, al die woning hier zijn gekomen. Ja, ja, ja. Ik probeer me nu in te leven hoe dat meer dan 60 jaar geleden, wat er zich hier heeft afgespeeld. Ja. En nou heb ik wat foto's bij me uit die tijd. Je bent ook altijd goed voorbereid. Ja, hè? Verplaats je even in die periode. Kijk eens deze. Ja, dat is volgens mij is dat de toren. Hier is de toren. En je ziet ook dat er geen bebouwing omheen is, hè? Dus al die waar we net zaten. Ja. Dat is gewoon helemaal... ja, allemaal, kijk eens, deze mensen hier, op deze plek zo'n beetje. Ik vermoed dat het zo rond deze plek geweest is. Dat is natuurlijk de luchtmacht, hè? Ja. Kijk hier. Kijk eens. Prins Bernhard daar. Ja, hij lijkt er bijna op, hè? Hey, kijk eens wat een mooi plaatje. Hij ziet voor je... Geeft een beetje een idee van de wijsheid, hè? Ja, toch is dat, als je goed kijkt naar deze, deze en de klok. Hier om je heen. De klok, hè? Je kunt precies, in feite moet je, mag ik even? Ja, in feite moet je hem zo houden, zeg maar. Ja. Dan kun je gewoon zien wat daar allemaal was. Ik zie daar wel een hoge paal staan, maar dat is dan misschien niet de windmast. Het ADO-stadion zie ik. Het is alweer in 1992, is het hier dus helemaal niks meer. En daarna hele toestanden, hè? De een na de ander, die wilde het niet hebben. De gemeente Pijnakker-Noodorp heeft uiteindelijk... Die was van goede wil, maar het budget was op. Iedereen is van goede wil, maar kijk. Ja, en dan staat het hier tussen. Ik vind het toch een beetje... Het is wel een heel belangrijk vliegveld, hè? Want het is natuurlijk in de Tweede Wereldoorlog is eigenlijk hier de strijd zo'n beetje begonnen. Ja. En ook gewonnen. En dat vind ik het toch heel merkwaardig dat dan... Zoiets zo, dat wij zo moeten zoeken om dat vliegveld te vinden. Ja, veel zelf. Ik heb begrepen dat er eigenlijk ook nog dat dit oude vliegveld, het oude vertrekhal, niet eens hier is, maar die is meer verderop, meer die kant op. Oh, dat is daarin. Dat is de andere kant. Ja. Oké. Okay. Dus dan moeten we ook maar eens even gaan kijken. Ja. En verder gaat het op zoek naar de restanten van vliegveld Ypenburg. In de jaren 30 van de vorige eeuw wordt het vliegveld ontwikkeld vanuit een particulier initiatief. Door middel van een werkverschaffingsproject, het zijn immers de crisisjaren, wordt de drainage aangelegd die ervoor moet zorgen dat de vliegtuigen niet wegzakken in de zachte ondergrond. Het typerende, door architecten Brinkman en Van de Vlucht ontworpen stationsgebouw staat er tot op de dag van vandaag nog steeds. Nou, dat is het. Even kijken. Een monument. Ja. En nog een monument. Hé. Hey. Ja. Hier staat de samenvatting van de... De vroege ochtend van 10 mei 1940. Ypenburg, het vliegveld dicht bij het regeringscentrum Den Haag, wordt aangevallen door Duitse luchtlandingseenheden. De oorlog tegen neutraal Nederland is begonnen. De eerste vijandelijke parachutisten landen, voorafgegaan door een luchtbombardement. Het doel is om binnen enkele uren de koninklijke familie en het kabinet gevangen te nemen. Het opperbevel uit te schakelen en zodoende de tegenstand te breken. Weet je hoe ze dat wisten? Nou. Ze hebben een Junkers neergehaald, zo'n Duitse vliegtuig. En dan zaten alle aanvalspapieren zaten er in, het hele plan.
Met tekeningen van hoe je van hieruit bij Paleis Noordeinde kwam. Ah. Dus dat was al helemaal, helemaal bedacht en zo. Ja. Maar ja, dit monument is 2000 is dat hier opgericht. Ja, dan zetten ze 60 jaar later zetten ze zo'n gammel monument hier neer. Nou, tijdens die strijd om Ypenburg sneuvelen 95 Nederlandse militairen. En ja. Verscheidene gewonden zullen later nog overlijden. Ja. Overvallen, niet verslagen. Nee, inderdaad. Weet je wat, we gaan eens binnenkijken daar. Ja. Daar staan de letters al. Ja. Authentieke letters. Moeilijk te vinden, ja. Maar dit is het originele stationsgebouw van het vliegveld Ypenburg. In de 30 jaar is dat hier gemaakt. Het was eerst alleen maar weiland hier. Ja. Je had een aantal vliegenthousiasten, mensen met geld. En die hebben toen ze gezegd van we gaan hier een vliegveld aanleggen. Fokker is er toen bijgekomen. En toen hebben ze, ja, het vliegveld was in feite gewoon een groot gasveld. Waar vliegtuigen konden starten en landen. En hier was dat, als ik die oude beelden voor me zie, dat terras of zo met al die mensen. Ja. Was dat hier dan? Ja, er werden vliegshows georganiseerd en dan konden mensen tegen betaling, konden ze daar op dat dak gaan zitten. Ja. En ook allemaal hier, het was een grote horeca terras toestand. Eigenlijk hetzelfde als Schiphol, alleen wat kleinschaliger. Ja. En daar konden mensen kennis nemen van alle stunts die werden uitgehaald. En op een gegeven moment zijn ze daarmee gekapt. Einde 30 jaar, ja. Toen met de opkomst van Hitler, ja. Met de mobilisatie, toen is het hele vliegveld gevorderd. Het is een militair vliegveld geworden. En dat is het eigenlijk altijd gebleven tot het... Ja, al wel in eerste instantie, wat ik begreep, ook de plannen waren om er een heus vliegveld van te maken zoals Zestienhoven. Ja. Want Zestienhoven werd het wel, en Ypenburg niet. Of Schiphol. Ja. Maar ja, ik denk dat ze gekozen hebben voor Schiphol. Vanwege, hier zijn natuurlijk mensen met geld hier. En ze gedacht hebben dat die paupers een Schiphol maar in die herrie zitten gewoon. Ja, hè? Ja. Hier zijn wel hele bijzondere dingen gebeurd. Hier zijn bijzondere dingen gebeurd, ja. Ja, ja, absoluut. Dit is een hele bijzondere Zometeen gaan we het even van binnen bekijken. Ik wou al even op die toren en zo. Ja, ik zit nu te kijken, met die verrekijker, maar die toren zou ik wel graag in willen. Ja. Nee, maar goed, in de 10 mei 's ochtends zijn die Duitsers gekomen. Die zijn eerst doorgevlogen naar richting Engeland. En iedereen dacht van, oh, ze gaan de Engelsen aanvallen. Ja. Toen zijn ze teruggekomen, hebben ze hier bommen gedropt. Hun parachutisten zijn hier omlaag gekomen om zeg maar het vliegveld in te nemen. En daarna wilden ze met vliegtuigen landen om luchtlandingstroepen verder. En dat is natuurlijk één grote chaos geworden voor die Duitsers. Want Nederlands waren wel slecht bewapend en zo. Maar ze konden erg goed schieten met die oude mitrailleurs. Dus die hebben die Duitsers echt helemaal in de pan gehakt. En de Duitsers hebben wel het vliegveld, het gebouw ingenomen. Maar toen kwam er natuurlijk een beweging vanuit Den Haag. Er kwamen soldaten en die hebben hier een tegenaanval gedaan. Uiteindelijk waren het maar een paar Duitsers. Er waren heel veel al omgekomen. En die hebben ze toen toch met succes eruit weten te rammen. Toch nog net wat je zegt. Want in eerste instantie zag het er helemaal niet naar uit. Nog, en die kapitein Butger, die heeft hier... Dat was natuurlijk zo'n grenadier. Ja. Iemand, een reservist. En die liep hier gewoon rond, zeg maar. Ja, misschien dan ergens meer daar waar nu al die afschuwelijke stalen blokkendozen staan. Dat is ook een schande trouwens. Nou ja, het is hier hevig tekeer gegaan. Hè? Je ziet de kogelgaten. Ja, zullen dat kogelgaten zijn, denk jij, Meinand? Ik dacht betonrot of zo. Ja. Nee, dus het hele gebouw is echt behoorlijk hard. Heeft een voltreffer gehad en zo. Dat hebben ze natuurlijk allemaal weer gerepareerd. Ja. Maar er is ook, die Duitsers die zaten, in feite zaten ze daar in het vliegveld. Hadden ze zich ingegraven. En er werd natuurlijk geschoten tussen Nederlanders en de Duitsers. Ja. En op een gegeven moment zijn die Duitsers hier weg verdreven. En toen had je weer heen en weer geschiet natuurlijk. Hè? Dus dat ding heeft een volle lading gehad. Nou, het lijkt me wel leuk om even op die toren te gaan kijken. Dat wil ik heel graag zien, ja. Maar ik kijk wat voor rol die ook gespeeld hebt daar trouwens. Maar we hebben één militair museum in Nederland en dat is het dan, hè? Zo'n beetje in Soesterberg. Ja. Alsof ze zich ervoor schamen op de een of andere manier. Ja. En ik zeg, dan zul je weer boos worden dat ik dat zeg. Heeft te maken gewoon met de vlucht van het Koningshuis naar Engeland. Goed. Dat ze zegt toch weer... Nee. Nee? Nee. Laat het maar hoger opzoeken dan nu. Denk er maar eens over na. We gaan heb ik al over nagedacht. Je hebt over nagedacht. Kom ik zo er terug. Zit, er zit een reden voor dat ze dit allemaal een beetje wegmoffelen. Het zijn natuurlijk Calvinisten, dat zijn wij ook. We proberen de batterijen zo lang mogelijk te gebruiken. Maar er is een reden waarom dat gewoon weggemoffeld wordt. Nou, als jij onze koning nu zou interviewen, zou je een heel ander verhaal worden. Ja, oké. Geloof me echt. Maak jij een afspraak, dan gaan we er naartoe. Ik maak een afspraak. Okay. Het wordt laat je verrassen. Laat je verrassen.
Hier de kleine toren. Zo. Ah, kijk eens. Dit is heel wat anders dan de toren waar we eerst waren. Ja, dit is heel anders, ja. We gaan even buiten kijken. Ja, we gaan buiten kijken, ja. Probeer me dat voor te stellen hoe dat ging in die eerste dagen, hè, van 40. Ja. 10 mei. Nou, dat... Van de oorlog. Dat is bijna niet meer voor te stellen. Nee. Maar ik vind het zo'n schitterend gebouw dit, hè. Echt zo mooi qua architectuur. Ik vind het echt een schande dat dit gewoon geen museum is. Er zijn zoveel lege gebouwen in Den Haag. Zet al die bedrijfsverzameltoestanden daarin en maak hier gewoon een museum van. Zet er een paar leuke vliegtuigen neer. Dan kun je echt heel... Waarom is ruimte zat hier. Ja, waarom kan dat nou niet? Ja, dit is altijd een monument. Geld. Ja. Ik zeg altijd, geld is geen motivatie, maar voor de politici kennelijk wel. Het is natuurlijk gewoon een politieke kwestie. Als de politiek dit wil, dan wordt dit een museum. Maar ja, je kunt hier horeca kun je maken. Dus dan heb je toch echt wel iets wat de moeite waard is om te gaan bekijken, denk ik. Ja, ik ben toen naar het Militair Museum geweest. Ja. En daar kan hier in het klein ook wat moois van gemaakt worden. Absoluut, ja. Ja. Het enige wat wij doen is op 10 mei ieder jaar een herdenking houden hier. Ja, dat is het enige voor dit gebouw. En dat is het. Ja, maar dat slaat in feite ook nergens op. Nee. Je hebt dan twee herdenkingen. Eén naar die school waar we nog naartoe gaan. Daar heb je het Butgerwater, waar die kapitein Butger dan ook, zogenaamd... Ja. Maar dat water was dat toen helemaal niet. Nee. Ze hebben natuurlijk die hele wijk hebben ze hier neergeplemd. En ze hebben zich een beetje globaal gehouden aan het plan wat er was, zeg maar, van startbanen. Dus dat, als je er zo... door je oogharen naar kijkt, lijkt het nog alsof er alsof het een oud vliegveld geweest is. Maar in feite herinnert er helemaal niks meer aan het vliegveld. Ah, want die hele Phoenix-bouw heeft zoveel gekost dat hier was geen geld meer gewoon voor. Ja, ik vind het gewoon belachelijk. Dat was er niet. Nee, maar het heeft veel gekost, maar het heeft ook veel opgeleverd. Hè? Ja. Mensen moeten al die huizen kopen, dus dat levert geld op. In principe is het gewoon een verdienmodel. Dus dan kun je ook zeggen, van ik zet zoveel opzij voor een... Maar daar werd je net een beetje pissig over, toen ik het had over waarom... Waarom wordt het weggemoffeld? Ik denk dat op de een of andere manier Nederland zich een beetje schaamt voor wat er gebeurd is in de meidagen 40. Nou, dat weet ik niet. Kijk, Jan de Wit en Cornelis de Wit is natuurlijk ook een dingetje, hè, nog wel eens. Waar misschien de Oranjes het ook niet zo graag over willen hebben. Nee. Maar we leven nou in een andere tijd. We maken ons als mensen zo enorm druk over allerlei dingen. En hier maakt eigenlijk... Niemand zich druk om. Ja, dat zeg ik dus. Zich druk om van... Zullen we hier wat mee gaan doen? Dat mensen hun nek uitsteken van... We steken ons nek voor allerlei dingen uit. Ik denk dan van, dat is typisch Nederlands. Dat is de Nederlandse aard. Er zit iets van schaamte. Of doe maar gewoon, doe je al gek genoeg. Dat is sowieso. Maar er is iets heel bijzonders gebeurd hier. Ja. Ja. Een minderheid qua mensen en materiaal... heeft daar gewoon die Duitse oorlogsmachine... echt de eerste klap om de oren gegeven. De eerste keer dat de Blitzkrieg tot stilstand kwam. Ja. Als dat niet was gebeurd, dan had je kans gehad dat al die militair, die elite troepen, die zijn allemaal krijgsgevangenen gemaakt en naar Engeland gestuurd. Dus Hitler had niet meer de slagkracht om even door te drukken naar Engeland. Nee. Dus het is echt gewoon heel belangrijk wat hier gebeurd is. Ja, maar dat, ja. Het is een rotwoord, moffelen, hè? Je hebt niks met moffelen te maken. Maar we moffelen dat weg, als het ware, ja. Ja. En dan denk ik van, waarom doe je dat? Is dat typisch de landsaard of is dat toch een gevoel van schaamte wat je hebt? Ja, dat laatste weet ik niet. En als je ook militairen erover spreekt, van ja, dan zeggen ze ze zijn gevlucht toen. En, ja. Maar aan de andere kant, koning Leopold, hadden we het ook over gehad, die is gebleven, die heeft er ook gezeik mee gehad. Dus je kunt het in feite nooit goed doen. Hè? Ja, ik vind je moet leren van je geschiedenis en dat kun je niet als je het wegmoffelt. Nee. Nou, ja. Ik denk dat we even naar die school toe moeten. Ja. Want ik heb begrepen, die kindertjes daar, die houden zich ook heel erg bezig met die de slag om de residentie. Ja. En die hebben dat monument geadopteerd. Staat daar een monument? Er zijn twee monumenten. Waarom er twee monumenten zijn, is mij ook een raadsel. Iedereen zijn eigen monument. En ik denk dat we daar misschien nog wel wat... ik zit toch wel met een hoop vragen eigenlijk. Ja. Wij komen er als volwassenen niet uit. Misschien dat zij iets weten. We moeten leren van de geschiedenis. Want als je de hele tijd hetzelfde blijft doen, dan kun je niet verwachten dat er andere uitkomsten zijn, aldus Albert Einstein. Aan het Butgerwater
Daar waar dat tweede monument staat, vinden we de openbare basisschool Ypenburg. We gaan eens kijken hoe de leerlingen daar denken over dit onderwerp. Hallo, mogen we even storen? Ja, natuurlijk. Kom binnen. Neem plaats. Goedemorgen. Goedemorgen. Dankjewel dat we even bij jullie aan mogen schuiven. Ja, we hebben allemaal vragen. En ik weet dat jullie heel erg bezig zijn met de herdenkingen van de slag om Ypenburg. Dus wij dachten, ja, we weten het eigenlijk niet meer goed. We vragen ons af waarom mensen oorlog voeren. En waarom mensen elkaar al die ellende aandoen. We dachten van, nou ja, we gaan gewoon weer terug naar school. Want toen wij vroeger op school zaten, dat hebben we ook geleerd van hoe de wereld in elkaar zat. Dus we hebben wat vragen en misschien kunnen jullie ons helpen. Ja. Ja, ik ben heel erg benieuwd. Jullie zitten op de OBS Ypenburg in groep 7 en 8, heb ik begrepen. Jullie leren natuurlijk het een en ander over de Tweede Wereldoorlog. Als ik de Tweede Wereldoorlog zeg trouwens, wat roept dat bij jullie gelijk op? Jij? Eigenlijk ook wel een soort van racisme, een vorm van racisme. En mensen die pijn hadden en elkaar verloren. Er zijn voorbeelden van mensen die in het verzet hebben gezeten, hè, in de Tweede Wereldoorlog. Daar hebben jullie over gelezen, over gehoord misschien wel. Hè? In het verzet dus dat ze in opstand kwamen tegen de Duitsers. Ja. Kun je ook voorstellen dat mensen zijn geweest die dat maar moeilijk vonden, hè, voor zichzelf veilig wilden voelen en dat niet deden? Wie kan ik daar het woord over geven? Jij, Karel? Ja, want er is hoog risico dat je zelf ook doodgaat. En dat je familie ook doodgaat. Dus dan ben je bang voor. Ja. Maar Durendam kennen jullie allemaal, hè? Ja. Is leuk, hè, trouwens, hè? Ja, geweldig. En naar wie is die vernoemd, Madurodam? Naar George Maduro. Een held, hè? Ja. Ja. En weet je wat voor heldendaad hij verricht heeft? Hij is met een groepje soldaten is hij bij zijn hotel. Ik ben even de naam vergeten. Ja, Villa Dorpaal. Ja, Villa Dorpaal. Toen heeft hij allemaal soldaten eromheen gezet. Ging ze schieten, want het leek alsof ze met heel veel waren. En toen zeiden ze tegen de Duitsers die daar waren, geef jullie over. En dat hebben de Duitsers gedaan. En toen hebben ze Villa Dorpaal veroverd weer. Knap, hè? Ja. Ze zeggen wel eens dat dat de enige slag is die Nederland heeft gewonnen. Het is een fantastisch helder. Het is natuurlijk heel, die mensen hebben hun leven gegeven eigenlijk, hè? Voor hoe wij hier zitten. Ja. Toch? Ja. Kun je ook voorstellen dan, jullie zitten nu als kind in een vredige tijd, dat kinderen op 10 mei 1940 heel angstig waren. Want toen kwamen de bommen, 's morgens om 3-4 uur werden op Nederland gegooid. Hoe zouden jullie reageren? Bang. Ja? Ja. Kan je het een beetje inleven hoe dat... Het is al heel moeilijk hoor, wat ik nu vraag. Inleven van, wat zou je dan doen? Wat zou jij doen als de... Eerst heel hard huilen. En bang zijn. Dat ik iemand kwijtraak. Ja. Al die geliefden om je heen, hè? In ieder geval. En jij? Ik zou, stel, klop ineens Duitsers aan, dan zou ik zeggen, neem mij in plaats van mijn familie. Ja? Zou ik dat echt doen, denk je? Ik zou het wel willen doen. Ben je echt een held dan? Zo. Dat vind ik heel bijzonder. René is ook een held, hè? Want wij werden aangevallen door onze eigen drone. Drone? Je weet wat een drone is, hè? Oh, een drone. Ja, een drone, ja. Met een camera eraan, die vliegt dan rond en zo. En René heeft dat ding opgevangen. Terwijl ik had zoiets van, ik duik weg. Want, ik vond het toch een beetje eng. Dus dan zie je in één keer hoe je reageert in zo'n situatie. Want je weet van tevoren niet... hoe je gaat reageren. Of je een held bent, of dat je meer wat voorzichtig bent. Ik ben meer voorzichtig. René is echt een held. Je zou het niet zeggen, maar toch is het zo. Nee. Dat is helemaal geen held, hoor. Hey. Soms reageer je wel ineens op iets, hè. Je weet in moeilijke tijden niet hoe je reageert, hè. Misschien heb je dat zelf ook wel eens meegemaakt, dat je denkt, ik heb iets gedaan, iets dappers. Maar eigenlijk van tevoren had ik het niet bedacht. Toch? Ja. Hebben jullie dat wel eens kunnen... gehad? Dat je verbaasd bent over jezelf? Ja. Nou, kun je er een voorbeeld van geven? Heb jij een voorbeeld? Dus ik ging op vakantie naar een zwembad toe in een heel ander land.
Ik zag zo'n jongetje springen in het water, alleen allebei zijn zwembandjes vielen eruit. Dus ik had toen net op tijd opgevangen. Oh, kijk. Oeh, zo. Nou, over heldendaden gesproken. Mooi hoor, mooi. Blijf je ook altijd bij, hè? Ik denk dat je dat niet gauw vergeet ook. We moeten eigenlijk gewoon de slechte leiders, er moet een manier zijn dat mensen gewoon kunnen stemmen dat die leider weggaat. Ja, maar dat is nu ook, hè? Dat is een meningsverschil, ja. Wat voor jou een goede leider is, is misschien voor mij een slechte leider, snap je? Dus niet iedereen is altijd mee eens dat iemand slecht was. Ja, maar zeg maar, als ik merendeel van de wereld vind dat die leider weg moet, dan moeten ze er gewoon voor zorgen dat die leider weggaat. Ja, maar dan is er ook geen vrede, want dan is het ook die kleine groep die, en dan gaan ze een beetje rebels doen als ze tegen die groep zijn. Nou, wat er in Rusland aan de hand is, daar wordt de media, die wordt daar helemaal gekortwiekt. Dus die Russen krijgen alleen maar staatspropaganda, dus wat de staatstelevisie zegt, en die zegt dat Poetin doet, is allemaal goed. Dus die mensen die weten ook niet de andere kant van de zaak. Ik ben het helemaal met je eens. Slechte leiders, die moeten gewoon vertrekken. En slechte politici ook. Maar ja, om dat voor elkaar te krijgen, dat is een probleem. Ik heb een vraag voor jullie. Ah. Want als er nu, zeg maar, als er nu oorlog zou komen in Nederland, zouden jullie dan of in Nederland gaan schuilen of naar een ander land gaan vluchten? Ja. Zo, dat is een dilemma. Ja. Ik zou blijven. Ik zou niet vluchten. En dan maar kijken wat er van komt. En ik ben geen held of zo, maar ik laat me niet wegjagen. Nee. Gewoon afwachten. Gewoon afwachten. En ik zou toch proberen om mij te verzetten. En ook al is dat heel, heel, heel eng en heel gevaarlijk. Ik denk wel, voor zover ik mezelf ken, dat ik ben altijd een beetje tegen de raads. Dus ik zou dat absoluut niet pikken als hier een andere overheid zou komen. Een vijandige overheid, zeg maar. Ja, ik vind het wel een mooie vraag, hè. Want ik zit er nu aan te denken en ik denk van, net zoals jij, hè. Ik heb twee kinderen. Grote kinderen, maar blijven je kinderen allebei het huis uit, hè. 31 en 27. En ik word straks in november opa. Nou, hoe mooi is dat, hè, om opa te worden, hè. En dan denk ik niet dat ik daar afstand of afscheid van zou kunnen nemen. Snap je wat ik bedoel? Ja. Misschien wel dat we bij elkaar kunnen, tijdelijk of zo. Maar in ieder geval, maar ja, de dierbaren houden je wel ja, bij je. Nee, maar als ze nou tegen jou zeggen van je moet met een gele ster gaan lopen, want zou je dat dan doen? Of, dat weet ik niet. Vind ik ook zo knap als George Maduro, want die heeft dat geweigerd. Hè? George Maduro heeft geweigerd de jodenster te dragen. Daar is hij ook voor opgepakt. Maar was hij wel een jood? Wat zeg je? Wilde hij dat niet dragen? Nee. Of was hij gewoon geen jood dat hij dat niet wilde? Nee, hij was wel jood. Hij was wel een jood, ja. Maar hij wilde niet die ster dragen. Dat vind ik wel heel dapper natuurlijk, ja. Want zou ik dat ook gedaan hebben? Dat durf ik niet te zeggen nu. We weten voldoende. Ja, we gaan elders kijken. Dank jullie wel. Gaan jullie goed? Hè? Ja. Maak er wat moois van. En als jullie nog eens een werkstuk of spreekbeurt maken, laat het ons weten. Heel mooi. Ja. Dank jullie wel. Goed. Hey, bedankt. Verder goed opletten. Jullie bedankt dat jullie kwamen. Wat zeg je? Jullie bedankt dat jullie kwamen. Ja, met liefde gedaan, joh. We hebben echt veel aan gehad. Ja, en de rest van de school bedanken natuurlijk, hè, voor de mensen die het geregeld hebben. Kindertjes. Bye bye. Doei. Nou, René, het monument, ja, hè? Ja. Dat heeft ook al een hele, ergens in de 50er jaren is dat door generaal Winkelman onthuld in Den Haag. En dat is, daarna is het een beetje rondgesleept door Den Haag. En nou staat het hier. Aan het Butgerwater. Ja. Was er vroeger helemaal niet dat water. Dat hebben ze gewoon zelf planologisch bedacht. Ja. En hier vindt ieder jaar op 10 mei de herdenking plaats. Ja, waarbij ook kinderen betrokken worden bij de school Ypenburg. Ja, waar we net waren. En zij hebben dit monument geadopteerd. Concluderend. Ja. Ik vind het schandalig dat er geen museum is. Hè? Ik vind dat zo ontzettend Nederlands, zo calvinistisch. Zo afgeknepen allemaal hier een monumentje. Waar we net waren bij het stationsgebouw, een monumentje. Wat er ook nog maar heel kort staat. Ik vind het allemaal zo ontzettend goedkoop. Hè?
Ja, ik vind het onbegrijpelijk wat jij zegt. Ja. En dat museum moet er gewoon gaan komen. Waar kinderen, ouderen, iedereen gaat komen gewoon. Ja. En we zouden bijna een oproep kunnen doen aan mensen die thuis nog spullen hebben liggen. Ja, want er zijn heel veel mensen die hebben echt gewoon natuurlijk die oorlog meegemaakt. En die hebben allemaal die vliegtuigen die her en der lagen. Hebben ze natuurlijk leeggehaald en leuk allemaal helmen met kogelgaten. En radio's en weet ik veel wat allemaal, wat ze allemaal nog meer eruit gesloopt hebben. Dus die zouden dat misschien best leuk vinden om dat ergens uit te stallen. Juist. Dan denk ik van, die school daar, die gaan ze, over een paar jaar gaan ze die, is dat afgelopen? Ja. Want het aantal kindertjes loopt terug. Heb je een mooi gebouw, kun je een hartstikke mooi museum van maken. Absoluut, absoluut. Wij gaan gewoon actie. Wij gaan die actie voeren. Actie of zo. Die petitie gaat er komen. Ja, maar niet alleen in Den Haag, maar dat moeten we landelijk bekend maken. Ik ga zo naar huis om te eten. Ja, ik ga naar huis, ja. Wat eet jij? Ik eet ik moet spruiten, maar dat lust ik niet. Ja, nou ja, wees blij dat je nog wat te eten krijgt. Vroeger aten ze een bloembol, hè? Ja, mijn oom inderdaad heeft die nog gegeten. Ja. Ik moet eigenlijk blij zijn, maar... Want anders kom je bij mij eten. Ik eet spersiebordjes. Ik kom naar jou toe. Oké. Maar wil je bij mijn vrouw eten dan, vanavond? Ja. Hoezo? Die eet spruiten. Ja, maar goed. Nee, we gaan lekker met z'n tweeën. We gaan met z'n tweeën eten. Zeker die wijven. Boontjes, lekker, spersiebonen. Ja, een beetje raar dat je nou zegt dat we gaan. Wil je van je vrouw af of zo? Ik bedoel. Nou ja, toch al van leuke dingen even, joh. Maakt niks uit, joh. Moeten we niet even zeggen, we gaan naar kinderen toe? Ja. We gaan naar kinderen toe. Als hij dat zegt, dan word je meteen opgepakt. We gaan naar kinderen. Ik zei in mijn broek. Ik broek in mijn zeik. Ja, we mogen komen. Oh. Okay.